Volgende week staat op de agenda de ratificatie van het ESM-verdrag. Dat is een Europees verdrag waar Nederland de komende jaren miljarden gaat storten om weer zwakke Europese landen te helpen. We moeten zelfs voor 35 miljard is nog extra Nederland geld opeisbaar. We hebben geen vetorecht. Dat kunnen ze gewoon van ons eisen zonder dat we dat... We tekenen gewoon een blanco cheque. Ik vind dat dat niet behandeld kan worden voor de verkiezingen. 41 leden van de Kamer waren dat met mij eens. Een substantiële minderheid. Maar het kabinet en de Kamer draaft toch door, vrees ik. Dus we gaan nu iets doen wat eigenlijk nog nooit is gebeurd in de Nederlandse politiek. We gaan als PVV-fractie met behulp van Bram Moscovic, onze advocaat, gaan wij Rutte, het kabinet, de staat der Nederlanden, in kort geding voor de Haagse rechter dagen. En hem vragen, sommeren, om het wetsvoorstel in te trekken of in ieder geval aan te houden tot na de verkiezingen. Zodat de kiezer ook aan dit weggooien van geld aan Europa in ieder geval nog iets kan zeggen. Dat is dan dat wetsvoorstel waarin geregeld wordt dat Nederland steun geeft aan die andere landen in Europa die dat nodig hebben. Ja, Nederland geeft de komende jaren eerst 5 miljard cashgeld wat gestort moet worden. En 35 miljard is nog oproepbaar van Nederland. En we hebben over het besteden van het geld, maar ook over dat extra 35 miljard die oproepbaar is als het fonds, als Brussel dat nodig vindt, hebben wij geen vetorecht. Wordt met meerderheid besloten en het eerste, waar wordt het geld aan besteed, wordt met 85% meerderheid besloten. Wat Nederland dus alleen ook niet kan tegenhouden. Dus we geven soevereiniteit weg, we geven heel veel geld weg, terwijl we hier 12 miljard Koenders bezuinigd, geven we miljarden aan Europa en we hebben er niets over te vertellen, we hebben geen vetorecht. Nou, dat kan niet met een demissionair kabinet. Oh.